welkom bij een nieuwe video van Matrix. In deze video gaan we op zoek naar mooie grote brazems met de feederhengel. Ik ga deze proberen te vangen met verschillende soorten haakaas. Ik ga vandaag vissen met een klassieke aasaanbieding, dus met een gewone haak, wormen op de haak. En ook met een iets andere aanbieding, waftertjes op een hertje of aan een elastiekje. En ik ga je precies laten zien hoe ik dat doe. En daarnaast zal ik in de video ook wat tips geven over het vissen op afstand. Dus blijf kijken en veel plezier. Nou, we zijn een half uurtje onderweg. Ik ben begonnen met de klassieke aasaanbieding. Dus een haak 12 met gewoon 2 wormen erop. Een kwartiertje gevist. Ik heb hem nu 10 minuutjes met een waftertje erin liggen. Een mooie fel roze 6 mm wafter. Nou, na een minuutje of 10 denk ik, vloog de top echt in één keer rond uit het niks. Het voelt als echt een mooie dikke brazem. Hij komt van best ver, dus we draaien hem rustig binnen. Hij is er bijna. Hier komen we voor. Hij zit heel mooi voor in zijn bek gehaakt. Echte mooie dikke brazem van 2,5 kilo. Prachtige vis. Het voer wat ik vandaag gebruik is Super Crush Bream Feeder van Sony Baits. Dit is een fel geel voertje wat erg grof van structuur is. Dus als je echt op grote brazems gaat, is het goed om een wat grover voer te gebruiken. Want de grove delen die blijven dan wat langer liggen. Natuurlijk verspreid op de bodem, waardoor je die grote vissen echt lang blijven zoeken. Dus het is een voertje waarbij je de vis wat langer op je stek kan houden. Het heeft toch een flinke felle kleur en dat is echt perfect voor de grote brazems. Nou, ik heb net een aantal worpen gemaakt met gewoon wormen aan de haak. Ik viel eigenlijk een beetje dood, dus ik dacht een tijdje geen beet gehad. Dus ik dacht, nou, ik ga gewoon wormen aan de haak proberen, misschien wat attractievere aas. Dit is eigenlijk links liggen. Ik ben nu toch weer teruggeschakeld naar een klein waftertje, 6 mm. Mooie fel roze kleur. En eigenlijk binnen 5 minuten pakte hij hem weer. Dus ik vis weer eventjes door met het waftertje. Het voelt als een mooie dikke brazem. Nou, daar is hij.
weer mooi vooraan in de bek gehaakt. Het is een weerhakeloos haakje, dus die krijg je er ook makkelijk uit. Met een mooie vis van ruim 1 kilo, 1,5 kilo. Op naar de volgende. De montage die ik gebruik voor het vissen met een waftertje, het is een zogeheten helikopterrig. Ik heb boven mijn warteltje 2 stuitjes waar een hoeklengtezweffel tussen zit. Dus die montage maak je door eerst een stuitje op je lijn te rijgen, vervolgens de hoeklengtezweffel, weer een stuitje en dan komt de wartel. En die wartel, de knoop van de wartel heb ik hier afgedekt met een protector sleeve. Hierdoor heb je geen uitstekende deeltjes. De hoeklengtezweffel kan tijdens de worp eigenlijk onbeperkt om je korf heen draaien. Tussen de stuitjes. Waardoor die niet snel in de knoop komt. En eigenlijk vis je zo goed als zelf hakend. Omdat wanneer de vis je aasje pakt, zit hij eigenlijk direct op het gewicht van de korf. Dus zodra hij een stukje zwemt, ik heb de stuitjes nagenoeg tegen elkaar aanstaan, zodat er bijna geen ruimte is om het aas weer uit te spugen. Dit resulteert erin dat je bijna altijd hele duidelijke beten krijgt. Voordeel van zo'n waftertje, ze kunnen je aas niet kapot eten. Dus het water waar ik vandaag vis, Zijkanaal B, staat er wel bekend omdat je vaak lijnzwemmers krijgt. Nou, het voordeel is je zo vist. Lijnzwemmers zijn soms moeilijk, de beet en de lijnzwemmer die soms moeilijk uit elkaar te halen. Nou, op het moment dat je zo'n waftertje gebruikt, kan je eigenlijk je hengel laten liggen totdat je zeker weet dat hij eraan zit. De onderlijn is vrij kort. Het aas kunnen ze niet beschadigen. Dus op het moment dat die vis je aasje pakt, dan haakt hij zichzelf en dan zie je de beet gewoon overduidelijk. Als korf heb ik een 40 gram speedkorfje. Het voordeel van de hoeklengtezweffel is dat je heel makkelijk je onderlijn ook nog kan verwisselen. Door het rubbertje open te doen, onderlijntje eraf. En je haakt hem eigenlijk heel makkelijk weer eraan. Dus als je wil afwisselen tussen een waftertje of een andere aasaanbieding, dan gaat het heel makkelijk doordat je zo'n hoeklengtezweffel gebruikt. Nou, we zijn vandaag neergestreken aan het Zijkanaal B. Het is een recreatiegebied Spaarnwoude, dus onder de rook van IJmuiden. Het is een zijkanaal van het Noordzeekanaal. Wel afgedampt, dus er zitten een paar duikers tussen, maar die vissen die kunnen niet het kanaal inzwemmen meer. Overigens wel heel mooi water, Zijkanaal C hier verderop kan dat wel, dus dat is een echte zijsloot zeg maar, van het Noordzeekanaal. Het is een water met wat verschillende breedtes. Op zijn smalst is die denk ik 60, 65 meter breed. En waar we vandaag zitten zit een kom. De overkant is denk ik wel 85, misschien nog wel iets verder, meter breed. We zitten nu aan het einde van het voorjaar. Het riet groeit nu niet overal, maar normaal gesproken groeit hier op deze stek een hele lange strook riet, eigenlijk midden in het water, waardoor er een soort eilandje ontstaat. En de stek die ik gekozen heb, die ligt nu eigenlijk mijn kortste stek op 60 meter, wat best wel ver is. Maar die ligt precies waar
waar later in het jaar de rietjes gaan groeien. Dat kan ik vanochtend gevoeld met uitpeilen. Dus tot 1,60 meter heb ik een hele mooie schone bodem. Ga ik wat verder, dan kom ik echt op een stuk van 10, 15 meter waarbij de korf haakt. Ik krijg ook wat mossel in mijn korf en vuiligheid. Dus ik heb eigenlijk twee opties. Of op 1,60 meter vlak voor, waar die rietkraag straks staat later in het jaar. Of helemaal eroverheen. Maar dat is echt op 1 meter of 80 wel. Ondertussen onthaak ik deze even. Weer een mooie vis van formaat. Dus zoals ik al zei, ik kan rond de 60 meter heb ik een hele mooie plek. Het is een water van zo'n 2 meter diep. Dus echt voor zware voerkorven moet je wel zorgen dat je hem goed afremt, anders schiet hij in één keer de bagger in. Maar ik heb dus op 60 meter een mooie plek. Mijn alternatief is dus ruim eroverheen, dus dat is echt tegen de 80 meter. Ik ga jullie nu wat tips geven voor wanneer je op grote afstand wil vissen, om net die paar metertjes extra te gaan halen die je normaal haalt. Wanneer je op grote afstand gaat feederen is het belangrijk dat je een mooie sweep uit je hengel haalt. Dus dat eigenlijk de hengel het werk doet. Je moet proberen om zo min mogelijk met kracht te werpen, maar een mooie soepele sweep uit je hengel te halen. Dit doe ik door de hand die je onderaan je handvat beet houdt, mijn linkerhand, altijd tijdens de worp goed te strekken. Eigenlijk het idee alsof je iets uit je keukenkastje pakt waar je net niet bij kan. Dat hou ik al in mijn achterhoofd. Doordat je je hand goed strekt, zal je zien dat je hengel een stuk beter sweept en dat je automatisch stukken makkelijker vergooit. Nou, een aantal belangrijke aandachtspunten voor wanneer je gaat feederen op grote afstand. Het zijn uit de standaard dingen, maar echt belangrijk om op te letten. De spoel van je molen, kies een zo groot mogelijke molen en spoel die altijd goed tot de rand op. Dit zorgt ervoor dat je minder weerstand krijgt van de lijn op de rand van de molenspoel. Qua korven kies ik voor altijd speedkorf modelletjes. De best vliegen in de Matrix range is de Orbit Feeder. Dit is echt een smalle puntkorf, 50 of 60 gram. Ofwel de gewone Horizon speedkorven. Een korfje met een punt vliegt echt ontzettend goed door de lucht heen. Om comfortabel te kunnen gooien heb ik achter mijn zeiltje neergelegd. Dit doe ik omdat je bij het vissen op afstand altijd de hengel wat dieper naar achter haalt. Om zoveel mogelijk swing uit je hengel te halen. En hierdoor komt je haak wel eens in het gras. Zeker zo'n kant als wat we hier hebben waar veel hoog gras staat. Is het gewoon fijn om niet na te hoeven denken dat je haak in het gras komt. Daarom een simpel zeiltje zorgt ervoor dat je een stuk lekkerder vist. Een ander belangrijk punt waar ik altijd op let is dat wanneer ik gooi, is dat de afstand tussen je feedertop en de korf altijd hetzelfde is. Het is persoonlijk wat je zelf lekker vindt werpen. Ik vind ongeveer een halve meter tussen de korf en de top vind ik prettig. Ik heb gemerkt wanneer je je korf wat verder opdraait, dat je top na de worp vaak nog wat naswiept. Dit kan ervoor zorgen dat je juist afremt. Dus voor mij is ongeveer een halve meter tussen de korf en de top de ideale lengte. Een andere tip voor wanneer je net de laatste metertjes niet haalt. Bijvoorbeeld zoals we nu hebben. Aan het begin van de sessie stond de wind schuin van achter, maar die draait toch wat dwars door het kanaal heen. Dan ga je merken, zo'n grote afstand halen wordt soms net even te moeilijk. Nou, wat je dan kan doen om net die paar meter meer te gooien, is het laatste ringetje van je korf niet vullen. Dus normaal vul je de korf zo. Wat ik dan doe, is dan duw ik mijn vinger iets dieper in de korf. Waardoor het laatste ringetje niet gevuld is. Kijk, zo'n speedkorf die heeft al zijn gewicht voorwaarts, maar op het moment dat je het laatste ringetje niet vult, zou je merken, dan wordt hij nog compacter, nog meer gewicht naar voren, waardoor hij dus net
nog wat beter door de lucht vliegt. Een andere tip is om de korf heel kort in het water te dompelen. Dan gaat het buitenste gedeelte, zal je zien, dat de kleine voerdeeltjes er ook net van afvallen. Waardoor die nog iets gestroomlijnder wordt en ook iets meer gewicht meekrijgt van het water wat die opzuigt. Ook hier wordt het weer net iets compacter. Ja, waardoor je bijna een loodje hebt wat door de lucht heen vliegt zo goed. Voor het vissen op afstand kies ik altijd een duidelijk mikpunt aan de overkant. In dit geval is het de lantaarnpaal die je boven de rietkraag uitziet. Dit punt kies ik eigenlijk voor mijn afstand van de 60 meter lijn. Gooi ik op de lantaarnpaal, maar wil ik nou mijn verre lijn bevissen op ruim 80 meter, dan kies ik een mikpunt ietsje hoger. Eigenlijk precies boven de lantaarnpaal zie je bovenaan de bomenrij het hoogste punt van de rij bomen. Dit doe ik omdat wanneer je verder wil gooien, als je mikt op een hoger mikpunt, dan geef je automatisch die korf ook wat meer hoogte. En wanneer die wat hoger vliegt, vliegt die automatisch ook wat verder. Dus het is een klein handigheidje voor het halen van een grote afstand. Nou, we zijn inmiddels 2 uurtjes onderweg. Ik had na een half uurtje had ik een paar vissen op rij. Het ging even goed, toen zak ik het ietsje in. Een beetje gaan wisselen van aas. Maar nu eigenlijk al drie hele mooie brazems vlak achter elkaar. Dus het lijkt er echt op dat ze mijn voerplek gevonden hebben. Alle drie aan een 6 mm waftertje. Ik kies daarbij voor een beetje de felle kleuren. Dus ik heb nu 2 achter elkaar op een witte. Daarvoor op de fel roze. Nou, dat doe ik zodat dat waftertje er echt op je voerplek bovenuit springt. Dus ik kies bewust voor de kleuren die er echt uitspringen. Wederom, prachtig formaat vis. Op naar de volgende. Voor het vissen met de wafter vandaag heb ik een kant-en-klare onderlijn gebruikt. De MXC4 maatje 16, 45 centimeter, voorzien van een beetbandje. Dus perfect voor wanneer je alleen een waftertje gebruikt. Wanneer je nou met een worm aan de her wil vissen, heb je een herrek nodig. En voor de feeder knoop ik die het liefst zelf, omdat ik dan de lengte van mijn her ook mooi zelf kan bepalen. Nou, wat heb je daarvoor nodig? Nylon, een haakje met oog, in dit geval de MXB1 in een maatje 16 en een super stop. Nou, hoe knoop je nu zo'n herrek? Je begint met de stoppertjes te bevestigen aan je nylonlijn. Zelf doe ik dat door het stoppertje op je nylonlijn te rijgen en vervolgens hem eigenlijk in een lusje te knopen. Dus simpel zoals je eigenlijk normaal een lusje knoopt. Stoppertje erin. Dus ik heb nu lijn dubbel gedaan, 2 keer het stoppertje door een lusje gegaan en trek hem aan. De uiteinden knip ik af. Dus we hebben nu alleen het stoppertje aan je nylon. Vervolgens bepaal je hoe lang je onderlijn ongeveer wil krijgen. Ik ga hem 1,40 centimeter maken, dus ik knip hem iets langer dan die lengte af. Vervolgens neem je je haak en je steekt de nylonlijn van buiten naar binnen door het oogje. Nou, in de volgende stap hou je de haak tussen je vingers
En je bepaalt hoe lang je ongeveer je herdek wil krijgen. Ik ga deze gebruiken ook om met een worm te vissen, dus dan hou ik hem ietsje langer als dat ik alleen een waftertje zou gebruiken. Dus ongeveer een vinger ertussen. Vervolgens pak je dus je haak tussen duim en wijsvinger beet. En je draait vanaf het oogje richting je punt. En dat is belangrijk dat je zo lang mogelijk doordraait. Of eigenlijk zo lang doordraait tot je voorbij je punt komt. Dit zorgt ervoor dat de herdek goed op zijn plek blijft. Dat hij mooi vooruit begint te steken ook. Vervolgens draai ik hem in één slag richting het oog terug. En weer van buiten naar binnen duw je je nylonlijn door het oogje. Nou, trek hem aan. En zoals je ziet, hij zit er perfect aan. Doordat je dus veel wikkelingen doet tot de punt, tot voorbij je punt, steek je herdek prachtig recht onder je haak. Nou, vervolgens bepaal je de lengte en je maakt aan het uiteinde een lusje. Zodat je hem straks kan bevestigen aan je worteltje. Nou, inmiddels zit de sessie er bijna op. Het was vandaag een mooie dag, heerlijk weer erbij. Wat gewisseld tussen de standaard aasaanbiedingen met waftertjes en sinkertjes gevist. Ik merkte wel dat eigenlijk de waftertjes het vandaag verrassend goed deden. Leuke manier van vissen. Felle kleurtjes, deden ze het goed op. Aantal mooie vissen gevangen. Perfect gave brazems. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.